Ik ben Rivina Rachmat van Indonesië van oorsprong. Maar ik ben vanaf klein af aan in Nederland opgegroeid. Dus waarom ik hier voor ben? Natuurlijk de ongelijkheid van de vrouwenpositie, vooral in mijn land. Ik kom dus uit Indonesië oorspronkelijk. En daar is het heel veel grote probleem met vrouwen die naar buitenland. Het is een soort export van vrouwen in de huishouding. Naar bijvoorbeeld Saoedische landen of Saoedi-Arabië, Kuwait. En daar wordt eigenlijk letterlijk mee gehandeld. Met echt een soort lijkt op makelarij. En dat is heel erg onterecht. Alleen die vrouwen worden gebruikt om eigenlijk hun familie te kunnen onderhouden. Dus er wordt totaal geen waarde toegevoegd aan het vrouwen zijn zelf. Dus geen educatie en ook niet aan de positie in de maatschappij. En het is zo ingeworteld in de maatschappij dat de vrouwen zelfs alleen maar verlangen om naar het buitenland te kunnen gaan. Om hun broers of familie scholing, goede scholing te geven. En zij zelf hebben eigenlijk niks. En in het buitenland, als een huishoudelijke persoon, zijn ze dan ook heel erg of mishandeld of ondergewaardeerd of soms heel vaak ook verkracht. Dus gezien deze situatie in mijn eigen land, waar ik oorspronkelijk vandaan kom, dan vind ik het heel erg onterecht. Dus maak ik gebruik van zo'n internationale vrouwendag om aandacht te geven aan dit punt. En uiteraard hoor ik ook van alle andere landen, dus dat zie ik haast eigenlijk overeenkomst. En misschien, ik weet niet of het toepassing is voor jou, en dat is zowel voor mijn socialistische gevoel als voor mijn religieuze gevoel. Want ik zie geen tegenstrijd in deze twee. Want tenminste, het gaat om interpretatie. Heel veel mensen maken misbruik van de interpretatie van het geloof, maar ik zie dat socialisme en religie, aan mijn kant gaat het wel eens samen. En dat is juist gelijkheid en vrijheid van alle mensen. En alle mensen vallen dus ook vrouwen bij. In het Westen kennen ze haast niet het gevoel wat deze vrouwen hebben gekend. En ik denk dat juist door hier naar buiten te brengen en de vrouwen dan ook meer inzet. Dus stel je voor als je dan handelt met het buitenland, dus in dit geval met Indonesië, landen zoals Indonesië. Eigenlijk moet er ook een eis zijn aan het rechten van de human being daar. Dus het gaat niet alleen om de kas van het land hier. Dus van ja, verder kijk ik helemaal niet naar. Dus je moet eigenlijk een relatie opbouwen met een land met op alle condities dat het gezond blijft. Dus niet alleen maar belang voor het kas van hier. Dus op grond van gelijkheid. Want je eist toch ook eigenlijk dat de mensen waarmee je contact neemt of onderhandelt, dus in dit geval zijn dat landen, dat eigenlijk ook naar dat punt gekeken moet worden. Dus wij als het Westen, dus ik ben ook als een Hollander, kunnen tenminste dat als een eis opleggen. Van kijk even naar jouw human rights in jouw land, voordat jij zomaar met ons handelt. Dus niet zomaar vrij van, oh, winst voor ons, dan gewoon handelen zonder te kijken naar al deze punten die eigenlijk hier heel veel kan betekenen als je alleen maar iets oplegt. Ik heb een oud tante, het is niet echt een bloedtante van mij, maar ze is als een tante, want ik ken haar eigenlijk al vanaf heel klein, puberteit. En ik ben heel blij dat ik kan betekenen voor haar om haar naar 8 maart in Venezuela te sturen. Zij zit nu dus in Caracas nu, in Venezuela. En dankzij ook eigenlijk de initiatief van Jane Possel, want Jane Possel heeft dus haar ook opgedragen, de mogelijkheid gegeven om daar naartoe te gaan. En ik ben heel blij dat ik alle faciliteiten, mogelijkheid, bekostigingen kunnen doen voor haar. Want waarom? Zij is een van de weinige vrouwen, zij is 85, een van de vrouwen die in Gerwani zit. Het is een vrouwenverzet vroeger tegen de koloniale tijd, in Nederlandse kolonialisme in Indonesië. Dus zij is een van de weinigen die dat nog heeft overleefd. En dat weet meestal mensen niet, zoals ik al zei, dat vrouwen spelen ook heel vaak een rol in zowel de strijd. Het is niet dus alleen maar passief je laten tonen, maar ook echte strijd. Zelfs het eten geven, het opvoeden van mensen die van het land houdt of verzet.
dat is eigenlijk al een belangrijke rol. Dan wat als ze zelfs met de wapen liep. En dat waren die vrouwen. En zij was een van de echte enige, een van de weinige overlevenden van deze groep mensen. Dus vrouwen heeft altijd een hele grote betekenis voor mij gehad. Vanwege alle verhalen die ik van klein heb gehoord. En ook onder andere zoals mijn oma. Ze is niet zoals deze vrouw, maar ze is wel een huisvrouw. Maar haar rol, zelfs als een huisvrouw, is al zo belangrijk omdat zij ook mijn opa, de verzetstrijder tegen het kolonialisme, heeft omarmd en veilig gesteld en thuisgegeven. Dus de rol van de vrouw is heel belangrijk, direct of indirect. 8 maart, 100 jaar, dat is dus herdenking van deze bijzondere dag. Want ik vind persoonlijk, de vrouw heeft zo weinig aandacht. Dus gelukkig dat wij nog tenminste een vrouwendag hebben. En dat wij dit jaar, dat het 100 jaar al bestaat. Dat is dus niet iets dat wij dat gewoon moeten negeren. De geschiedenis zelf, misschien moet je naar iemand anders met de echte historische background, dat ga ik niet echt op in, dan moet je echt bij een historicus zijn. Maar het feit dat het echt 100 jaar de aandacht heeft gegeven en toch eigenlijk heel weinig ontwikkeling is, als je ziet. Hè? Dus misschien wel in het Westen wat beter, in Nederland, maar niet eens het hele Westen. Dus het is al 100 jaar Vrouwendag, maar toch het is op zich zo weinig ontwikkeling. Het is eigenlijk elke dag een Vrouwendag, daarom tenminste één dag herdenken. Indirect is het eigenlijk al heel veel. Want zonder vrouw eigenlijk, zoals je ziet, het is een steunpilaar van de wereld. Het is dus eigenlijk elke dag al, zelfs moederschap, zelfs alles is eigenlijk ondersteund op een sterke vrouwendag.